Pinskeman is traditioneel de dag dat het enigste Friestalige muziekfestival van Friesland houden wordt. Bier Minnend Friesland samelt zich op Uipop in Nederland om daar met Frieske bandjes als sfeerbehang een goed soepfeest te houden. Net sinds de ongeschikte rol van de bands op Uipop zet rapper MC Raymond dit festival juist als uitsprutsen plak om zijn Frieske hip-hop album Freestyle te presenteren. Raymond, zijn eigen CD is u Freestyle! Jou een heel groot applaus, hier komt de Raymond! Geen Turkse man, geen Marokkaan, zeker geen Germaan, net uit Sudan, geen Taliban en geen Afghaan. Nee, ik kom uit Friesland, geen Braziliaan, geen Mexicaan, geen Hindoestaan, geen Indiaan, geen African American. Ja, het is mijn eerste volfijne Friestalige rap-cd. En ja, ik ben er, wie is mij? Dat ben ik roos voor zitten. Nou, dat is uniek, hè? Want volgens mij bestaat de eerste hiphopper die zijn hele plaat in het Fries maakt, of net? Ja, klopt. Ja, ik heb wel eens jaren singeltjes maken en zo, dat wel. En noemen ze erbij, maar de volslijn Friestalige reden nog nooit wist, nee. Hoe is het nou, het verschil tussen Nederlands, Engels rap en Fries? Nou, Fries staat heel dicht bij het Engels, dat is taal al. Dus het floot ik volle meer. Het is volle makkelijker om die derde te utteren als het ware. Als de rapper gewoon echt grutwer was, dan ja, is Nederlands toch? Ja, ik heb een schotje, heb ik een soort tour door Nederland. En ik ben nou eigenlijk zo fier van dat ik denk van ja, wat is een optreden in Rotterdam? Dat is alleen maar een tering aan je ritme. Ik vind het wel lekker dat je lekker bij huis zit. Ik ben jaloer, ben ik bij thuis. En ik heb gewoon meer bij Friesland dan bij Rotterdam of bij Amsterdam. En het is net mijn ambitie om een grote landelijke rapper te worden of zo net. Het is een feestje, even jong nog wordt het lef. We lissen had mijn vogels sluiten pas weer in uw berg. Vergeet niet werk, vergeet de dijstige dingen. De hemel is hier op de moeren vinden. We hier beginnen, naar de boeren vinden. Pak een kool en een stuk en lid beginnen. Ja, maar wat zinnen en wat zinken het beginnen. Hey! Ali B die had altijd een boodschap in zijn nummers. Heeft ook een boodschap met die plaat? In sommige nummers zit een boodschap en in het nummer Factor Skate zit een grote boodschap. Dus het is maar correct, het gaat alle kanten wat op. Lekker koud bier, hè? Hoe is het nou om op Uipop op te treden? Ja, een beetje gekkig. Dus mensen komen voor 70% voor Hein en Ken. En voor de rest voor water op podium staat. Een beetje ondankbaar, of net? Ja, dat wel. Maar aan de andere kant is het weer van tevoren een widget en dan kan je erop instellen dat mensen, het makkelijk was doorstijnlijk, dat het maar het betere ramwerk is. En dan, maar ik vond het wel het meeste erbij passen. Ik heb volslijn Friestalige CD, het is een volslijn Friestalig festival, het grootste Friestalige festival. Ik denk nou, daar heb ik wel steen met mijn CD. Maar binnen de meesten die een ongruselijke hekel aan hiphop hebben? Yeah! Tuurlijk! Oké dan. Nou, dat lijkt de lat dan lekker heet voor mij. Maar ik denk, ja, fuck it, ik in het toch gewoon dan. We zien het op de bank, plat voor RTL 4. Ik denk, de honger, papagaai, papakieten en meer wier. We zijn naar een show, een huizen en wat dun. Kom je niet opzij, is dat een keer wat nu? Normaal niet dat de metafoor wilde seks. Maar toen de girl biepen, toen begreep ze net. Nee, ze woer echt een tijdelijke but. Dus de broek maar met licht, want ik hoorde der sluiten. Heb ik wat bekende Friesen, zeg maar, mooi burger in plaat. Wie binnen dat? Mink zit erop. Mink Adema, jongeres, Pieter Wilkes, zanger. Beer Boelo komt nog even del, om te zeggen wat hij van Friese rap vindt. En ik heb in het nummer Factor Skate komt Jokke Kroes nog even een linkje doen. Het zietje dat is dom. Vertel hoe ik de kop kom. Wie is het net op tom. Die maakt een blokje om. Weg. Die eigen navigage. De boeren vinden is op zich al een prestage. Bestaan nou ik ze benijd naar wat Joeke Kroeze op Raymonds CD docht? Dan kist freestyle zelfs bestellen op Raymonds site. En bis benijd naar alle andere bands die op iPop stienen, zocht dan sneu naar de Clipka Plus iPop Special.